Goedenavond en welkom in het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Joen als gast Rini van der Sanden, zij is fractievoorzitter van de Partij voor de Dieren in de Frieske Steden. Rini van der Sanden vormt een eenpersoonsfractie in provinciale steden met de Partij voor de Dieren. Lieke goed stelt ze mondiale problemen onder water. De energietransitie bijgelijks. De oergang naar het dwarseme vormen van energieopwekking. Het probleem is dat vrijwel net iemand daar al te bot zwaar genoeg maakt. En dat stekt de Partij voor de Dieren. Ja, welkom in het Politbureau, Rini van der Sanden. Je maakt je zwaar genoeg gebrekkige kennis en belangstelling voor energietransitie. En ze hebben de oergang naar dwarseme energiebronnen. En je wilde dat de provincie daar wat aan doet. Maar waarom had de provincie daar wat aan doen eigenlijk? Ja, nou ja, wij hebben dat Sociaal Cultureel Planbureau. Die raadpleegt inwoners van Nederland. En dus ook van Friesland. En wij ontdekten dat eigenlijk maar 2 van de 100 mensen op de vraag van wat is het belangrijkste probleem voor u, zeggen van nou het klimaat of duurzame energie. Ja, maar je stelt de provincie dan schriftelijke vragen van dodder wat om, maar is dat de taak van de provincie? De provincie heeft zeker op het gebied van duurzame energie ook echt een heel groot plan. En op zich ook een goed plan. Maar wij denken wel, het is heel belangrijk om je inwoners goed te betrekken. En als dan blijkt dat de inwoners van Friesland niet goed weten en denken dat er veel meer duurzame energie is. Ze dachten bijvoorbeeld dat 1/3 van de energie al duurzaam was. Terwijl dat maar een paar procent is. 6%. Ja. Nee, maar de vraag is is dit nou een Fries probleem? Want je ziet zelf al, ben net alleen de Friesen die dat net weten. Er zijn heel veel mensen in Nederland die dat net weten. Ja. Is het dan het volle logische dat dat landelijk ompakt wordt? Ja, maar aan de andere kant, Friesland wil toch wel een beetje voorop lopen met de duurzame energie en met de circulaire economie. En dan is het juist zaak om, als je dan dit soort dingen signaleert, om dan te kijken van wat kunnen wij binnen de provincie dan doen aan extra campagne om onze inwoners nog beter te betrekken. Is er alleen nog een kwestie van communiceren, dat ze beter in de gaten houden hoe het werkelijk zit? Of hij met hele concrete plan welke kant de provincie hierin op had? Nou, communiceren en ook wel dat de provincie bijvoorbeeld vraagt aan inwoners van wat zouden jullie willen op dit gebied? En kunnen wij daar als provincie ook een rol in vervullen of dat financieel ondersteunen? In elk geval. Ja, ik denk dat juist bijvoorbeeld ook met de omgevingsvisie, die ook aan de orde is, wil de provincie ook de inwoners van Friesland goed betrekken. Nou, dit is ook iets. Je moet je inwoners wel goed meenemen en niet alleen maar de dorpen waar al nu initiatieven zijn, maar ja, als het enigszins mogelijk is, dat heel breed aanpakken en meebewegen met de signalen die op je afkomen als provincie. Dan merk je toch dat een heel soort mensen net zo vreselijk volle maar dwarseme energie hebben. De windmolen is natuurlijk wat dat betreft een sprekend voorbeeld. Een voorbeeld dat Jim als Partij voor de Dieren heel apart insteren. Jezoen zei ze, Partij voor de Dieren, voorstander van duurzame energie, is dus ik voorstander van windenergie. Ja. Maar de windmolen moet je er niks van hebben. Nee, wij zijn wel een voorstander van windenergie. Maar dan moet je wel rekening houden met de natuur en met mensen. Ook goed draagvlak onder mensen en dieren. En ja, dat windpark op het IJsselmeer, daar hebben we uiteindelijk tegen gestemd. Ja. Omdat wij vinden dat is Natura 2000 gebied. Een heel belangrijk trekgebied voor vogels. En er is ook heel veel protest. En ook er zijn allerlei recreatieondernemingen en ook de natuurorganisaties die bezwaar hebben aangetekend bij de bestuursrechter. En de bestuursrechter zal van deze zomer daar nog een uitspraak over doen. Maar windenergie, hoe duurzaam wordt het? Ja, nou ja, windenergie is voor ons heel belangrijk. Maar het is intussen al zo dat windenergie op zee zelfs goedkoper kan zijn. Er is al een park gebouwd wat veel goedkoper is, waar de overheid veel minder subsidie aan hoeft te geven dan dat ze aanvankelijk gepland hadden. Maar het is wel een klassiek probleem. De windmolen, we hadden die discussie vanzelf. Nou hebben we weer hoe de zonnepanelen, als er dan weer een grijde onweerst wordt van zo'n mogelijk zonnepanelen komen kennen, votten dadelijk de dwarpen oeremus van dit kan daar nooit wezen. Ja. Die weerstaan, hoe brek je daar toch in? Ja, nou, ik denk dat altijd als er bepaalde plannen zijn, moet je inwoners heel vroegtijdig daarbij betrekken. Van, we hebben dit plan. Maar vaak is het al een beetje voorgekookt. En zijn er ook grote belangen in het spel van financiers die hier wel een verdienmodel inzien. En ja, je moet iets nooit beginnen zonder draagvlak. Dus, maar dat draagvlak is er dus kennelijk helemaal net zo bot.
Het in Wordem niks doen. Ja, nou, en daar moet je dus ook naar luisteren. Ja, dus dan komt er niks van op een hispel. Nou ja, kijk, wij hebben bijvoorbeeld als Partij voor de Dieren wel de idee van... nou, als alle provinciale wegen, als daar zonnepanelen zouden worden aangelegd... bijvoorbeeld in de middenberm, hè? Of in elk geval in de bermen... dan heb je gewoon ik bedoel, daar heeft verder niemand last van. Hè? Je rijdt over de weg en tegelijkertijd heb je zonne-energie... Dus er zijn natuurlijk allerlei mogelijkheden en ook nog op veel meer gebouwen. Op stallen wordt het gedaan, maar ook er zijn allerlei gebouwen waar het gebeurt. Er zijn ook dorpscoöperaties die zonnepanelen met elkaar willen delen. Maar dan blijken ze eigenlijk te kleinschalig, waardoor ze de SDE-subsidie missen. Wat voor subsidie is dat? Nou, dat is een landelijke subsidie die de duurzame energie wil stimuleren. Maar dan moet je heel laag inschrijven. Ja, en dat is voor zo'n kleinschalig project heel moeilijk. En dan vallen ze buiten de boot. Ja. Dus ook daar heeft de provincie al via een motie... moties worden doorgaans uitgevoerd door deze provincie. En die gaan ook via de IPO en landelijk zorgen dat hier toch ook een verandering in komt. Want het is juist belangrijk dat je lokale inwoners... Draagvlak is belangrijk. Dat zul je in een heel soort zaken. En dan blijven de revenuen ook. Dan blijven de opbrengsten ook in een dorp. Ja, en dan kunnen daar weer andere goede dingen voor gebeuren. Voor het dorp. Laten we het even hebben hoe jouw partij, de Partij voor de Dieren... die landelijk bij de laatste keer, een verkiezing in maart... behoorlijk groeit. Van 12 naar 4 zetels in de tweede keer. Maar liek groeit als de ChristenUnie. Ja. Dat moeten we even memoreren. Ja. En toch liek het je hem onhang vooral in de grote steden te zitten. Zelfs in Friesland. Jout, er waar flink op je hem stemt. Ja. Die hebben eigenlijk geen onhang, of vrijwel geen onhang op het platteland. Nou, dat is niet helemaal waar. Dat is de dieren ik. Ja, maar er zijn ook best gemeenten hier in Friesland waar een behoorlijk percentage stemmers was voor de Partij voor de Dieren. Ja, maar ook het is op de eilanden. In eilanden, dat misschien vakantie. Stellingwerf bijvoorbeeld. Ja, maar jou komt van Verwedera die 69 stemmen. Ik bedoel, dat hard net hoor. Ja, nee, dat is zo. Maar ja. Nee, maar daar toch ontstaat wel een beetje het idee van de... Nou, zit maar de meesten in de grote steden, de grachtengordels met een glas witte wien in de hand en die vertellen we de Friese boeren wel even hoe het mat. Nou, ik denk dat dat wel heel erg kort door de bocht is. Nee, maar beeldvorming is alles. En natuurlijk. En dat is het beeld wat bij de Partij van de Dieren toch wel wat libbert, krijg ik de indruk. Ja, zeker in Friesland. En er wordt ook vaak gedacht dat wij tegen boeren zijn. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Maar wij zijn wel voor een ander systeem van... Nee, je bent in de wiezen van Borkiem ben je eigenlijk. Ja, het blijkt ook wel dat het een beetje een doodlopende weg aan het worden is. Hoe moet het dan? Meer samenwerken met de natuur. Ik bedoel, de ecologie is de basis van alles. Alle economie is gebaseerd op wat de aarde te bieden heeft. En de aarde biedt genoeg voor iedereen. Ja, melkveehouders zullen zeggen, zoals naar een gemiddeld inkomen, €20.000 hebben we laatst niet. Ja. Als ik nog eens een keer voor de natuurzwaardig iemand, dan kan ik wel ophouden van Borkiem. Ja. Maar goed, daar aan de andere kant zijn er dus ook boeren die zijn wat kleiner gebleven. En die zijn misschien omgeschakeld naar biologisch of bezig om te schakelen. En die hebben ook een goed verdienmodel, want de melk levert meer op. En, ja. Maar dan zie je eigenlijk een grote boer die het investeert in het arronderen. Het melkquotum, dus het moest grutter worden. Het bedrijf binnen grutter worden, dus gigantisch bouwt. Ja. Van wil men wel iets? Ja, dat kunnen wij niet zeggen. Ik bedoel, maar het is wel zo. Nee, maar wat voor oplossing heb je als politieke partij dan voor dat soort ondernemers? Wij denken dat er toch meer omgeschakeld moet gaan worden, inkrimpen. Want de bulkmelk, dat noemen we dan zo, de bulkmelk van Friesland Campina en DOC... Dat is melk die ook in Polen kan worden gemaakt. En China is ook al heel druk bezig. En de kostprijs hier is zo hoog dat is eigenlijk niet rendabel. En men heeft gedacht van uitbreiden en groter worden, want dan gaat de kostprijs naar beneden. Maar dat is gewoon niet zo. De kostprijs is alleen maar omhoog gegaan. En dan krijg je nu een mestprobleem, fosfaatplafond. Kortom. Een doodlopende weg. En daar kunnen wij als Partij voor de Dieren niks aan doen. Want wij hebben eigenlijk al jaren geleden gezegd... Het zou veel meer regionaal, kleinschalig. Er wordt een heleboel veevoer wordt gebruikt. Ook voor koeien, maar ook voor varkens en kippen. Wat uit Brazilië komt. Dus wij halen een heleboel van overzee.
En dat moet allemaal ook weer vervoerd worden. Dus als het gaat om duurzaamheid, kunnen wij dat niet duurzaam noemen. Ja. Je zou eigenlijk moeten beginnen met de kwaliteit verhogen van je melk. Nou, dat is echt waar. Dat heeft te maken met kwaliteit gras. En niet eenzijdig, alleen maar het raaigras. Maar allerlei soorten kruiden die in het weiland zitten. Er valt nog een soort te winnen. Ja, zit ook nog wat aan de landschapspijn. Ja, dat is een discussie apart. Ja. Nou ja, je bent een Lietse partij, je zit in de provinciale steden. 24 keer, maar dat binnen natuurlijk wat meer. Je zal in Friesland ook wel groeien, denk ik, bij de komende verkiezingen. Ja, wij gaan voor een volgende keer voor 2 zetels. Zo. Ja. Een verdubbeling, ja. Maar ja, de vraag bleef dan vanzelf van waarin onderscheid je dan nog met GroenLinks? Wij gaan denk ik wat verder. En de punten waar wij op hameren, dat is dierenwelzijn. Nou, daar zijn we toch ook hier wel vaak uniek in, om dat als eerste aan te kaarten. De duurzame energie. Ja, dat ben ik thema's die GroenLinks net vreemd binnen. Ja, maar toch schijnen mensen te denken van die Partij voor de Dieren gaat daarin verder. Die is daar toch... die benadrukt dat nog meer. En game op de bagagedrager van Jesse Klaver nou ik een beetje mee de formatie in? Nee. Wij zijn reuze benieuwd wat Jesse Klaver gaat doen en of het inderdaad tot een kabinet komt. Nou, maar hij zorgt bijvoorbeeld wel dat de duurzame energie en de transitie van die energie, dat wel een van de hoofdpunten zal zijn. Xavier lees je hem dus net uit elkaar, de Partij voor de Dieren en GroenLinks. Laten we eens even zien hoe het uw cartoonist Gerco van Beek de tekening voor Joert maken heeft. De fossiele brandstof van de Partij voor de Dieren. Nog een keer 68, maar dat wil je dit hier nog wel eens een keer. Ja, zeker. Rini van der Zanden, dank voor je komst naar het politbureau. In belang van Friesland wil ik ook graag dat je voor ons programma en ik voor de provincie beschikbaar bent de komende tijd. Dankjewel. Ja, graag. Dit weer het politbureau van Joert. Na je weekend ben we er weer. Graag ontdaan.